ga je dan het circuit op en moet je echt heel puur rijden. Dus heel mooi die bocht aansnijden. Maar dan is dit echt een hele eerlijke machine. De grondlegger van Lotus, Colin Chapman, had een lijfspreuk. To add speed, add lightness. Oftewel in goed Nederlands, wil je harder, maak hem lichter. Nou, als één auto, één Lotus, nou heeft voldaan aan die lijfspreuk, dan is het wel de Lotus Elise. Hij kwam in 1995, jawel, 16 jaar geleden, in 1995 kwam hij op de markt. Ja, en hij is er nog steeds. En een van de nieuwe creaties op basis van die Elise is de Elise CR, de Club Racer. De Elise Club Racer, dat is een Elise 1.6, maar dan ontdaan van 24,96 kilo. Wat hebben ze gedaan met Lotus? Ze hebben de isolatie verwijderd, de vloermatten zijn weg, de centrale portiervergrendeling weg. Dit dakje, deze softtop, zit er standaard niet op. De airbags zijn verdwenen, geen radio, geen speakers. Zelfs de lettertjes onder de achterklep, dus die vijf letters waar Lotus staat, die zijn weg. Dat zou dan 60 gram schelen. En dan hebben ze nu stickertjes. Nou, dat is natuurlijk echt totale lariekoek. Dat staat helemaal nergens op. Dat is gewoon gedaan uit kostenbesparing. Maar goed, de auto is dus 25 kilo lichter. Dat voel je niet. Ik denk zelfs als je de auto's achter elkaar rijdt, dus eerst in de normale en dan in de clubrace, dat je het zelfs niet voelt. Nou, op die manier creëert Lotus wel gewoon weer een extra variant. Want je hebt de 1.8 met een supercharger, een heel snel ding. Dan heb je de normale 1.6. Ja, en dan nu dus de clubrace. Het is gewoon gedaan om een extra modelletje te creëren. Want wat gebeurt er binnenkort? Er staat een Lotus Elan te wachten. Die wordt groter, die wordt sterker, die krijgt achterin een zescilinder van Lexus. Ja, en dan is het gedaan met de hele kleine, echt die ultra compacte sportauto van Lotus, waarin dan zo'n viercilindertje hangt. En dat is jammer, denk ik. Want ja, dit is geen wereldsnelle auto of zoiets, maar het is wel een heel bijzonder karretje. Het is een hele echte sportauto, een basic auto waarmee je hele leuke dingen kunt beleven. En als je dan gaat voor die clubracer, ja, dan beleef je die leuke dingen op het circuit. Niet op de openbare weg. Hier doet hij het goed hoor. Er zit echt snelheid in. Heel precies sturen. Het is een heel puur autootje. Heel eerlijk. Hij verrast je niet. Het heeft alle hele fijne, mooie, sportieve eigenschappen. Maar die komen pas echt tot hun recht als je het circuit op gaat. Ben je dan van plan om regelmatig het circuit op te zoeken? Kies dan het optionele Power Pack. Dan heb je een pk of 7 extra. Die 7 pk die komen uit een ander uitlaatsysteem, waardoor de Elise ietsje beter klinkt. Het is zo wel tamelijk tammetjes, vind ik. Ze klinkt dan beter. Het luchtfilterhuis is gemodificeerd. Klinkt die ook beter door? Reageert hij iets meer op het gaspedaal? En ja, hij is net even ietsje vlotter. Het zit niet op deze auto, helaas. Deze gaat van 0 naar 100 in 6,5 seconden. Gaat ietsje harder dan 200 km per uur. Maar het belangrijke zijn de tussenacceleraties en die zijn goed. Het ding remt fantastisch. Het kan natuurlijk ook niet anders. 876 kilo, dat is heel erg weinig. Als je, even opletten, de camera's rollen door de auto. Als je deze auto zo'n bocht inremt, het voelt zo vertrouwenwekkend aan. Dit is echt autorijden, echt sportief autorijden. Als je ermee over de openbare weg rijdt, dan denk je, is dit het dan? Is dit dan een Lotus? Ik wil niet echt vooruit. Dat klopt, dan ga je dan het circuit op en moet je echt heel puur rijden. Dus heel mooi die bochten aansnijden. Dan is dit echt een hele eerlijke machine. Heel leuk om te rijden.